Dat vind ik nou een mooi tafereeltje. Dit is, vind ik nou, het schoolvoorbeeld van, zoals mijn collega Joost Mees net zei, wenkske aan wenkske samen op een bankske. In de golden mond, nou ja, in de gouden zonneschijn. Ja, dat is prima. Het weet alleen een beetje, maar ja. Ja, lekker hè? Dat is lekker. Je huurt ook bij elkaar? Ja. Je kunt dat nu toe hoor. Ja, niet dat je een stiekem... Nee. Nee, van zet, kijk, 63 jaar ben jij. Oh, wie? Geloof ze dat? 63. Daar kennen nog veel mensen gaat van leren. En ja, dat was mijn Ja, dochters zelf. en mijn kleindochter. Je er allemaal bij, die leren voor dat. Heel goed. Heel goed. En je ziet van, hé, Ja, ik ben eigenlijk geboorte van Klummer, Tamaar. klummen. Tamaar? Ja, Oh. daar ben ik groot geworden. En daar ben ik dat meisje tegengekomen hier In Voelender. in Voelender. Dus jij ziet echt van Voelender. Ja. Ja, ik wil dat. En uiteindelijk ziet je dus ook in Voelender gewoon wonen. Ja. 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 Al vrij snel. Nou, ja, we zijn hier plat getrouwd. Ja. Dan zijn ik gewoon 21 en Marta nu getien. Dat was het natuurlijk zo lang bij jij. Was er zoals dat in de tijd ging, was er een bepaalde reden waarom Ja, je snel nee. getrouwd De ouders ziet? gingen naar hele, het huis kwam vrij en de kosten weer door. Dan moest getrouwd zijn. En dan moest ze getrouwd zijn. Langs is geen Toen weer. in dat tijd. Oh, dus Ja, er kwam chic, hè? eigenlijk een huisje vrij. Ja, we hebben Omdat de een ouders oude van staan. hem rozen. Die moesten naar hele. En daarvoor zijn we maar meteen getrouwd. Ja. Ik denk beter vuur wil ik ze toch nemen. Ja. Dat is zo mooi hè, als je hier dan langs reist Ja. en je zit zo innig, je met de arm Ja. beschermend en liefdevol. En ik was met meteen. Oh ja, ja, kijk. Het was, ja. Want als de zon weg is en het wijdt flink. Ja. Ik dacht dat het fris over met dit lekker. Ja, hij was slim, hij had zich de body warmer Ja, nodig. maar kijk wel eens. Oh, Kijk, kijk. kijk En eens het door, dat is paas voor aan de- hem. En even het jasje zo weer. Dat is ook nog van mij toch? Ja, dit. Pas van dit. Hey, en jij wordt 21, mevrouw was 19. Ja. Ja. Als je het nog een keer over had mogen doen, Ja. had je Zeker. het dan anders gedaan? Nee, ik kan Nee? wel niet. Ik heb hier een heerlijk leven gehad. Vind ik persoonlijk. Ja, vertel. Ja, vertel. Ik heb Alles wel goed. ouders hadden ze eigenlijk goed gegaan. We gaan gewoon mooi. Ze hebben nooit problemen gehad. Ja, maar het zijn wel de laatste jaren zijn we toen in krank geworden of zo. Ik heb een hersenenval gehad. Dan voorlopig met de kruk. En de vrouw wordt ook even met de hersenen in het ziekenhuis Maar ja, gelegen. we lopen. Hè. Maar voorlopig doen we nog helemaal met de stuur rond. Ik heb net de triebebiers van verlengd. Ja. Gelukkig. En wie oud ziet je nou? 84. 84 jaar. Goh. En dat is ook nog verantwoord. Ja, als het niet gaat, stop ik. Nee, echt. Ik heb op met fietsen ben ik gestopt. Fietsen voelde ik onzeker, omdat de arm een beetje, dat wil niet meer doen wat ik wil. En dan wil ze remmen of ze wil sturen, deze zijn stom dingen. Hè. En een driewieler. Nee. Nee? Daar vullen we nog te jong voor. Alsjeblieft, erg genoeg. Voor jullie wat, dat moet hebben. Ja, 4 ook wel. Nee. Maar dan kun je dus niet meer samen fietsen. Nee. Ja, misschien achterop zitten. Nee, die hebben we aan de dokters gegeven. We hebben vuil gefietst. En Oh, dan hebben we de elektrische dokters fietsen. gegeven. We vingen het prachtig. Want je ving het leuk uit voor deze fietsen. We hadden hier 5 kilometers gefietst, Ja. vooral in België. Ja. Fietsknooppunten en zo Ja, lekker. ja. Ja. Hier hebben we allemaal gereden, joh. Ja. Ja. Want dat wetje dat de Belgen dat hebben uitgevonden. Ja, ja. Het fietsknooppunt en Ja, dat die hebben dat geweldig gedaan. Die hebben die oude spoorrails van die koelen, hebben die fietswaarden gemaakt. En dat hebben het hier geweldig gedaan. Dan kunnen ze hier toch soms nog even Nederlanderen van die Belgen. Nou, ja, als ik heel eerlijk ben, ik vind ook dat ze in België net even wat anders met bijvoorbeeld het mijnverleden Die omgaan. ogen, hebben ze die ogen aan de kloten gewoon op. Daar stiet nog Ja. redelijk wat overeind. Nou, dat is een schach in de hele, daar staan ook maar daar rond je naast ze heen. Ja. En ze hebben nu een kneepjes het Nee, nog wat mijnmuseum weet ik gemaakt. nog Ja, wat. ik weet niet waarom dat ze dat gedaan Het schijnt hebben. wel heel mooi te zien, dat mijnmuseum. Ja, maar ik Nou, wil, weet ik ik niet. wil toch wel kijken. Jawel. Ik heb zelf 17 jaar aan de koel gewerkt. Dus ik weet met de koel wel af. Ik heb nog hier de tijd met een collega van mij die die scholen bezocht. Ik ging gaan vertellen over de koelen. Dat was hier leuk, maar ja, dat is al afgelopen. En dan ging je er naartoe met de padjob en Nou, we houden en, we houden er pungel bij jou. de pungel. En verdikken het van een van de kinderen in de klas even de aard door de kleren aan. Nou, moest op hoofd lopen.
En deed je die kinderen dat vrijwillig of moest er iemand aangewezen worden? Nee, want ze zagen ze wil dat, dan steken ze allemaal in. Ja, dat vonden ze leuk. En dan worden ze ook nog van die oude kolenbies, van de slam. Die hebben ze met je gezicht aangesproken. En er houdt gewonnen boven in Holland. Ja, we hoorden het ook wel. We hebben een keer meegedaan aan voorlichtingen. In Nederland zijn er verschillende gildes die voorlichtingen doen. En we zijn er met de gilde van Landgraaf ook toegegaan. We hebben dat eerst prijs gewonnen. Ja, de mooiste biezingen, hè? Ja. Leuk. Limburg. Ja, en moest toen ook iemand zich verkleiden als koempel? Nee, we houden zelf aan toen de padje op de kleren. Heb je nog iets uit die tijd? Alleen de benzinelamp. Ja, ik heb hier op schriften zo gebruikt bij die voorlichtingen, dat heb ik wel nog. En ik heb nog het film in liggen. Vroeger had de Jean van de Bos had toen opnames gemaakt van oude wijnwerkers. Die heb ik ook nog even liggen, maar die horen allemaal op internet, maar dat hebben ze eraf gehaald. Waarom? Cool hè, goed. Zelfs op internet is het niet meer terug te kijken? Nee. Kost op internet kost dat ik op bekeken. Hier van En in welke koel heb je gezeten? Ik heb de Emmer gezeten. Oké. En hoe diep ging G? Ja, de Emmer is 700 meter diep voor de jongste sjaak. Is toch niet voor te stellen? Ja. Ja, niet lang ben ik weggegaan. Is een wedstrijd gaan niet. Als ze 100 meter of 700 meter geneerd zit, als ze dus gewoon loopt, dan weet ze er niks aan. Maar het is 700 meter diep, is het toch gaat warmer ook, of niet? 4 verdiepingen, de 324, de 14, de 446 en de 700. 4 verdiepingen worden nu dus uitstappen uit de kooi. Heb je nooit geen schrik gehad? Nou, schrik. Af en toe dagen heb ik wel eens gedacht, we zijn met bezig. Vooral ben ik dus een leeg speler of zo. Dan dacht ze, wat verdamme dingen gebeurt, zit ze vast, kunnen ze nooit meer goed. Maar ja, dan leert ze met omgaan. Wie toch de eerste keer ik erop in zo'n lege pijler, ben ik ganz in paniek eruit gekomen. Dat kan ik me goed ik voorstellen. Ik hoor van niks los zo. En ineens, waf, hou niet. En dan ben ik de pijler uitgevlogen. Ik ga de schoon kwijt, ik ga de pas kwijt, de benzinelamp kwijt, alles op. Zie je het ook niet meer terug gaan halen? Ja, ik ben de ganse rustig ingekropen. Het was meter of 4 gekropen, liggen blijven. Weer een meter of 4 gekropen, liggen blijven. De mensen daar, dan moest hij even wennen aan zo'n lege pijler. Ziet je er ooit aan gewend dat hij 17 jaar lang onder de grond ging? Nee. Ja, het is wel de benauwd gegaan, is er 4 gegaan. Maar ik vond dat rotte dingen de koel werk, dat moet ik eerlijk zeggen. Dus was dat niet, geen in een familie. Oh, een loodgietersbedrijf, pap, dus dat verkocht ook dat huis. Die gingen helen en zo doen. En is ja, dus. Nou ja, ze zijn op een bepaald moment toegegaan, die wil ik zeggen. Ja. En ze zijn allemaal omgeschoord geworden. Ja. Ja, maar ik neem aan dat je heel veel... heb je nog wel altijd contact gehouden met koempels? Ja, we zijn met 4 koempels. Dat is nu een beetje door de corona is dat een beetje in het water gelopen. Ja. We hadden 4 collega's van me komen, jeker jaar bij jij. Jeker jaar. Die leven allemaal nog? Die leven 2 allemaal nog. Nee, de Arnes niet. De Arnes doet het, ja. En de collega van me doen. Ja, en de is die leven er nog. Ja. Maar ja, dat moet een keer opgestart werden. Ja. Maar is dat niet net zoals... was er bijvoorbeeld ook heers met Kamerui uit de militaire dienst of zo? Dat ze met die koempels iets heers wat voor altijd in een band blief? Ja, en toch gaat apart met die koelpieten over ons. Ik kan dat niet omschrijven. En hoor dat bongt ik toch bijna van meneer. Dat kan natuurlijk ook het werk was er eens. Dan is eigenlijk een rotwerk, vieswerk en vierlijk werk. Er is immer bepaalde spanning in het werk. Maar ja, dat is mijn leven. Hoi. Dat komt. Hallo. Hoi. En heb jij net zo'n fijn leven gehad als hem? Ja, is zeker. Nou ja, hij zoet dan onder de grond en jij zoet... Ja, maar hij is ook gewoon goed gegaan, dus is weer gegaan. Dus goed, daar moet toe en dan moet hij ook allemaal gaan doen. Hij dat gaat met haar te maken, dat je uiteindelijk... Uiteindelijk, ik ben op een moment had dat toch... Ik woon uit de koelvoet. Ik ben begonnen met zelf cursussen te volgen bij PBNA. En toen was het Nederlands Taal Instituut. Daar ben ik cursussen gaan volgen. Ik denk, de pep zit een beetje op de geest weg. Maar wie de koele toegingen kreeg, toen zag ik de omschoeling te doen. Dan heb ik dat natuurlijk gepakt en met alle 2 dagen. Dan heb ik dat gestopt dat voor mezelf goed gehoord. Dus eigenlijk kwam voor oog de sluiting van de koel op een goed moment. Prima, ik heb er geen probleem mee. Ik zeg 100 keer, ik vind het geweldig dat we mogen metmaken. Het had ik toch op een of andere manier ook gevormd.
Maar ik ben ook blij dat we toe zijn, want dat is toch wel eens gevaarlijk hard werken. En nog niet het allergezondste werk. Ik heb ook een paar keer ongeluk gehad in de koel. En een keer flink, dan ging een stiele knal daarmee door de sloom van toen zeg. Heb ik een week of 6 in het ziekenhuisplaats gelegen. Dus. En dan zei je, en nu is het goed geweest? Ja, nee, is er vanaf gegaan. Dat is naar de studie gegaan, zo studeren. Dus dat scheelt ook. Nee. Houden ze alle tijd voor Maar je dat krijgen. vonden ze niet leuk dat zoiets gebeurde. Nee joh. En, Ik wat blij dat ziet het je er uiteindelijk vanaf kon doen? Ik ben uiteindelijk omgeschoold en weg een waterbouwkunde. Dan ben ik weer op niveau in Geleen terechtgekomen en ben ik in niveau gekomen. Heb ik dus fabrieken met gebouwd en gebouwd, het werk en allemaal dat was ook leuk werk. Nee, ik word niet klaar. Ik ben tevreden. En nu ben ik zeker tevreden. Nu Dat was goed. 84 jaar.